Dit is mijn lieveling busje. Eigenlijk is het een pick-up. Die is van 61. Ready? Okay, turn it just a little bit. There you go. Hij is een beetje verlaagd. En ik heb de afgelopen jaar een campershell gemaakt voor het. Heel eenvoudig. Oh, Akke, pak die kleed even. Buskers, er zijn hippiebuskers en daar heb ik wat haakwerk bij. Dat is dan ik maak zo'n mooie pleed van de voorkant. En het leukste is, als die in buskers is en we staan onderwijs, dan komen ze meestal in en die zwaaien al hier. En dat doe je weer even zo. Dat is prachtig. Iedereen had er een verhaal mee. Het wie een oomke die vroeger de herde mee ophellen. Of het wie de melkboer die de melk wat bracht. Je gaat wel in tijd weer om. Je rijdt wel in zo'n ding wat gewoon 50, 60 jaar oud is. En dat maakt het leuk. Dat vind ik het leuk van alle auto's. Het hoeft voor mij net hard en snel. Het is meer de reacties van mensen. Dat doet me zelf een smile op het gezicht zetten. Ja. Dat is echt, ja. Ik heb een pick-up gezien toen ik 21 was hier op vakantie voor de eerste keer in mijn leven. En ik heb een VW pick-up zien rijden en ik vond het schitterend mooi. Ik ben ermee opgegroeid. Hè. Mijn mam hier vroeger altijd een keverke. En mijn huid een busje en zo krijg je dat mee. Ik heb altijd auto's mooi vonden en de modeltje is net alleen nog leuk, maar de techniek is ook zo simpel en makkelijk. Het is voor iedereen, voor vroeger thuis, Weiline. Ik bedoel, dat kost mij huis- en tuingereedschap, kost hem aan de praat houden. Brownie. Wat hebben we jou een mooi accent? Oh, ja, dat zal wel. Mijn huidmem ben na de oorlog geëmigreerd naar Canada. Ik ben opgegroeid in het zuiden van Californië. Mijn vrouw kwam met een nichtje van mij op vakantie in 83. En zo heb ik mijn vrouw ontmoet. En, wij hebben na 6 jaar beslissen om terug te komen. En dat is de beste beslissing die ik ooit genomen. Nu ben je hier aan het werk, maar wat heb je met je handen? Ik heb met mezelf branden. Ik ben het nog thuis bij mijn huid en een pannen benzine in de vlam met de gevlogen. En ik probeer dat pannen buiten te zetten. En opeens was ik in de vlam. Vanaf dat moment, ik dacht, jeetje, hoe moet ik mijn motor rijden en zulke dingen. Maar je leert alles te doen. Ja, mensen zeggen, hoe kun je alles? Ja, je moet het. Je hebt geen keus. En ik zeg vaak, ja, de mensen lichamelijk, je kan wel aanpassen en ja, ik kan motorrijden en ik sleutel nog. Ja, dat echte sleutel in laat ik over aan mijn zoon, maar zoiets te bouwen, dat vind ik heel mooi en ja, ik moet toch wat doen. Hoe bijzonder is het voor jou om met die haai te werken? Nou, super bijzonder, ja. Dat is wel echt wel uniek dat we de beide dezelfde de liefde, passie en van dat oude spel hebben. En dat gaat altijd goed, is dat te geren? Ja. Ja, vaak wel. Misschien wel zo'n denkje, maar nee. Altijd net wel, gaat het dan maar wij. Samen het vaak doen. De vlier was helemaal weggeroest en er was geen vlier. En een keer Akke kwam thuis van werk en ik had een derde van de woonkamer, de vlier in de woonkamer eruit hellen. Er waren eiken planken en ze zei, wat doe je nou? Ik zei, wel, ik had een vlier nodig voor die pick-up en zo is de vlier erin komen. En,
wij hebben nou een PwC-vlier en zij is heel blij met dat.